je evenement, party of any other entertainment? Promote je het best in Wat is Gaande? Wat is Gaande is een social media product van DTV Express. Wij komen op jouw gewenste locatie, compleet met cameracrew en geven jou de gelegenheid live jouw evenement of party te promoten. Contact onze redactie via DTV Express. Een van harte goedemorgen. Het is zaterdag en we zijn in Nikeri. Nu zijn we in Totnes en we gaan dus dan... Geen Nikeri, Coroni, sorry. We zijn in Coroni, we zijn in Totnes. En we gaan dus dan vanuit deze plaats heel veel interviews doen. We hebben afspraken ook met de DC van het district, dus we gaan straks ook naar hem. Maar de burgers zullen hun misnoegen uiten. We hebben vernomen dat de Passino Boom staat in Coroni. Alles maar klagen. En we willen vandaag een dag voor Coroni hebben. Dus we zijn in Coroni. We zijn gestopt in Totnes hier bij een winkel. En hier is een soort van hotspot. En we staan hier met de Basha van Coroni. Coroni zou je kunnen zeggen. Coroni, kom je naar jullie? Faka. Rustig hier, rustig met de kijkers. Wins Ovara idee, wins naar Holland, België, Karkon, Brachon. Isabi to wan Suriname de overal. Isabi. En anego boom, lek van Ukong. We vinden valk sweetie van Ukong voor Uyere. En alles makayere bepaalde problemen zijn de jaso. Sang Ukantaki a regeren ne jepu nu. Dus ano deze isani na regeren ne jepu. Want imji a deze money van Kauroko. Ja, dus mi breedte valk van Ukonja voor uka interview. Bepaalde sma, bepaalde pressie. Voor kan je de Suriname, iedereen overal kan je zeepsa. Zijn de problemen? Karwan de problemen op in Coroni? Wel, ik van motegi, luk den passion. Sang, den passie no boen, den binnenwegen. En na binnenwegen pes koruptie ik was skoro. Skorupching soms te alleen kon, de afpoer den slipper. De soe voor waka voor de roskorof kawas voor tobaga en dat me vindt dat aan op boom. Hoe lang de passie is zo? De passie de jaren sinds daar na die ten de sinds bij Italië asfalteer de maar dit ben de tapa begroet en dat den bo meki maar en unechi next want er regering kono unechi next en samen feni bij Italië elap de olo voor Totnes ja. Maar de ame asfalteer kopenamo punt pe buside dan Oeguswest verbinden pe buside. Mensen is niet bewoonbaar. Ja bewoonbaar en de mee lap de olo en steens. Dat bigi truckrij container. Wa ole kom zeker baka. En de alaplapu hindera onderstelt. Hindera onderstel at ten kontranga alasan kontranga den bij wa onderstel baka trawiki baka des. I do not do. Dus me begi van hieruit. Tapa punt die sitaki. Mek regering of noem maar op, mek de luku fuka yep coroni, want coroni na wa Oeguswest verbinding. Aja alisepsa, aja karkon. En nono de man de bezig mek wan broki, aja ala den zwaar materiaal epsa. Isiri noem maar op, dus mek de man luku wan fasi, fos alup uit de hand tak konta pa strati. Isabi toch, mek de man luku wan fasi. En de man mitak na ma is de abra coroni meneer Dorson no, de karaman. En dan dat coronman de rustig maar de mauko. Maar dat met tegi toch, dus dat met begi. Tapa punt is ook bij zijn meer punten, maar een punt voor een passie, de binnenwegen en een asfaltering, met de maar look one fasi want. If unu ati bro if we go over dat pori, alleen no maar gua foto, dat utron tra crisis, watercrisis nood bij de dapekba, dadelijk ook de hongersnood, want dat corona lama passie. Make them a look one fasi, make them GADC money of by tally of noem maar op, make them passie. We hebben maar 3 binnenwegen, ze moest asfalteren. 3 nomo? 3 nomo binnenwegen jongen, 3 nomo jongen. Je mag gaan tellen, wan pe den toeristen ego, wan pe den skorupching ek mopo, nanga wan gwa sumberejo. Dus, dat chintori. Dus, sa de me horu so tap lange ban mino sabiere. Maar make them aan doen. Regering, Santoki, Brunswick, we guasara maka we guanikeri overal mek de man konsa kan helikopter jatu want asan hit musu tok omdat je takabara politiek ko skoi fasango even politiek wise if we look in our district
bijna alles maar stem die NDP. Toezetel mo po ja, NDP brada, katak say wani. En nou regering sa de NDP no die na regering. En bepaalde mij denkie, tenminste er is maar samitaki, omdat de man NDP no die na regering as nego moeilijk fa as donatori dat die politiek wise. Lugu mi otegi mi no antak politik tori. Srefi. Asan di no politik. Take ons don na ala 10 district of omen district de no. Im lukuf de man. Une luku tak istem di NDP aiso dan omdat inoffensie tel jade no lugu. Het is een district na Libis me tanja. Ano metito o koroniana dus dana meti tanja. Ano meti na Libis maleku srefi. U alamala na wang. NDP lasi na NDP sak Santoki Brunswick Kong na demam luku fade doing. Yeah. En politiek wise bijna mi no antaki want bijna Brunswick bem saka ala weekend ja want ama abib chinja. Okay. Ama up to 3 bigi meisjes ja koroni sam bigi. Isabi do dus bijna mi no antaki dis ano politics ani metagi a regering mo luku seipsa want hier is Oost-West verbinding de allies epsa ja nummer op epsa ja cargo karkong. Ja, amoro beste alisi na corona prane guani keri tro alisi guedape. Ja toch? Dus uno tak dati. Moro prente de Wat rapent? aksi mif trasani. Wat rapent? Sani laya corona lugu wo taking wapwan dek dape yon. De me investeren in broki. De me investeren in mensen. Sana dek disi yon. Fu de ma investeren leki wakapasi. Wamone kombena. Koron manka ufen roko. Asane go. Alibe go, alas mee go. Maar if je belemmer ja, if corona klagen, je belemmer saramaka klagen, dan heb je sowieso geen goede naam in de regering. Dan zit je in 0 voor een getal daar. Is dat toch? Maar if je wuroko, dan weet je dat ik go. Want look at dek, dadelijk wo go, nou een pisif dati, yo go, yo shi. Is dat toch? Je zegt voor je dat ik mino tak zomaar. Is dat toch? Omdat mij, if je die corona, mina corona tobi de karmi. Basje af corona. Dat mi wan set orde in a pranasi. Luku, last mi be de life, u go tap wan skro pu concessie. Asan dat te weer mi verstaan. GMD, van hieruit me kario, GMD. If mim komoro live, ala say mim go STVS, ATV. Fu unu if we taya chucha da pa foromu. Skro pu no mag diki no Wat na GMD? GMD na biji kantoro to. GMD, ordening, so sani. Ja, ano koud sector wang want skrope vino mag diki de mij poteng. Ja. Skropu no mag diki lek voor jere skrope diki gewoon. Recht voor i, recht voor alle. Dat No controle no de? controle no de, mi no sap seipsa. Mi ne di no man ponen controle no de. Die reikong, you lek journalist, inoshi apasi apwatra. We begin sungu baka. Ale kong, den petisa de man dik se strati e konta pa strati. Adu no do. Skrope diki van hieruit me begin begi. Skrope diki let se strati. Dus bijna ten plasje. Ten mi stop se passi. Mi wan plasje tap den poklang de ma me plasje. Dat bar mi. Maar waarom de mij dika skropu let se passi. En dat mi no fen boom. Anego boom serevi. Isabi to. Dus mek wan ordening kong. Wan toezicht deja so in koronisang. Mek de mano dika skropu low. A skrope dik low. En skropu na unu go to. Lek fa go to na saramaka nga bronze nga den press go to. Askropu ja na unu go to na unu gudu. Ja, en uno wani fa hieruit. Meka GMD, ala de inspecteur of Suma, de hoogwaardige sande bakatori disi. Mek de potwa rem even tot nader orde. Dat me big. Koron je fen roko teres de mai dika skropu. Een man fractie toch yo zina poklan idiken ja daf man. Boom voerman no kode. Ano tak na go to mo slang fu spoiting. Awan poklan na on bosse even diki poti blam. Egwe. Dat lukt den passie sa me klagen dat regering moet doen. Ano regering moet doen eigenlijk. Want u ap boom voer skropu den kan beskelp toch? Ja toch? We zien die. Owe musko in toch? Oh, we moeten in dat me bedoel lanti. Tem taki MD karko lanti ero owe karkon allemaal moet bondru fu setembu. Want anego bunja. Lugu pe den truck skrope ep sagwe ni keri foto koroni de lugu den passion. Lugu den passi ano bun. Dale go luku de passi hè? Unus revoshi wo rei lontu wo lugu ala den passi da yus revoshi. Redisanti mitak de mamak diki vrei want afuru. Une tap de mam tati ma askropu
If de mij dikke, make de maluku coroni. If na een speeltuin, de moet zet die dem chief coroni, make den doing. If na den passie door besand na een scallop, make den doing. Maar make den no denki van money wang, is serem savum vum, wa ai tu. Ja, wa cake, wa unu zere va verstaan, fu asansa de mij do. Ja? Fa economisch libijaso. Fa go. De prijzen in de winkel. Fa libe go. Logo, bijna no aan taku verasandati. Moji een voorbeeld, ja, vijf winkri. Ja, kon je ton sang, roti ton sang, ten sang, alamala prijzen verschil. Je bij een sucru 15 jaar, je bij een 17 na trouwen. Je bij een 18 veter na trouwen. Ja, maar if 5 winkel no modi, dat controle bij man passen toe. Dat bedoel ik, maar ano de. Trapresi je bij een biri 67, 50, trouwen je bij een 57, 50. Ano desreservi. We gaan baga nooit misschien een fotocontrole economische zaken. Walden bij de dape, nooit misschien een coronicon check. De pool Walden, de pool Kuldipsing, nooit misschien een coronicon check. Maar corona is ook een district. Het is ook een district, pesma libisma etang. Maar nooit misschien de man koeren. Dus about dat die bijna mi no een taki, zeipsa. Fago da go. If you buy 1 kilo lazy 25 keer die buying. Fago da go. Zo meisje. Maar alles mama buying, dat naast niet. Alles maar no buying, maar de meeste mensen van corona praten niet. Rankino? De mij vrede rankino of zo? De mij vrede, de mij shushu, de mij knoru, de mij vrede. Mine vrede hè. Zolang als ik go about corona, mine vrede. Mote als ik go boom. Dadelijk wo buy een sabja. Dat hoe bij een sabja dat we bij een kanari, ja, corona store dat je een prijsverschil. En niemand let op. Fago da go, hier van dat toch. Fago da go. Dus miserevi, mi e kon futaki, omdat me weri, me weri. Mi ne trek no as maar erbij, mi no tak na dati, mi e die regering aan schuld. Want if is doen dat bij de regering, dan moet je werking maken. Daarom jabi sei takken, jabi wakaman, bakaman. They make them go op werking. Voor apranasi of a district nog klagen. Nee, maar was mij hier voor een mooi zandje. Zij doen een pot druk, want eigenlijk is de Sanego, is zolang je een pot druk, de man doet niks. 2 man, 3 man in een pot druk. Kijk, we hebben beelden, wat om een beelden. Dus voor DTV kon, hoe om een film bouwen, wat beelden. Look, corona is straks weer onder water. Maar Baitali heeft grote duikers weggehaald, waar we al die binnenwegen kunnen herstellen van die grote duikers, worden ze verkocht. Ik geef niemand schuld, ik weet niet wie. If na minister voor OW is hier ding, meneer Ginoas maar schuld. Maar dit zijn niet zo veel, jongen. Dus bij Italië is poer ding, binnen de jaren massief. Dat poer en pot trouwen, dat de serie die keer man. Of de guanikeri, not dat de serie. De guanikeri. Dat zijn doe de binnenwegen voedja. Zijn doe de kwadok. Om mensen te zeggen, kijk, bepaalde mensen niet verstaan sani. Me wanneer je wat zegt of wanneer je wat schrijft, dan ben ik op puzzel mee verstaan boem. Maar eigenlijk me no een tak tumsi mek me tron a blakas kapu. Je sabi toch? Tak sa dit tapi atito. Ja, true, maar eigenlijk me no een takje omdat corona nee go boem schreef. Mensen zijn bang om te komen praten, maar het gaat ze niet goed. Overal, noem maar op. Maar die zei de in contact na UNO, amai tak na UNO, want dat nou, amana burgervader er. Dus ama moest communiceren naar UNO. Gebeurt dat? Want mogen we nou later? Je mag go na man. En ama muso shidalen of kan de ama uyere. Want oké, droom ben de toe, ama museshi. Mine tak ama fout. Regeren moet je money voor Euroko. Wees mi go na man tide. They say this ne go jongen of vanga dat. Maar money ne kon van man bij gasoline. Of money ne kon van man bij a systeem voor. Dus mine tak aman. Dus if trasma wan kon of do tak na live do zijn reactie, zo zijn Coronianen bepaalde. Door zijn reactie maar de nee kon. We zijn al 10 minuten of 5 minuten hier. Niemand is gekomen om te zeggen, hey, is waar, hey, de gelegenheid. Ja toch? Gelegenheid deed ik denk, ze komen niet. Ik voel voor corona. Ik ben coronkobi, basja van corona. Ik voel, ik uit me genoeg gezang, mishitak nego boem.
En mi no go ja deze schuld, jere. Deze winter, maar hier. Mi no geen schuld. Weet je waarom? Wist je maar wel in dat district? Weet je, maar amai dit toch, amai dit. Amai daar kan toro tot 2 uur, 3 uur. Ik kan go, even een probleem dit toch. Maar Coronianen zijn zo gewend de no go. Maar ze niet doen ding. Ja toch? Maar voor hieruit moet ik me kan deze seke moro. If de manier die je money, ik bedoel corona veel potentie, skrope dikkie, met de mij pot bijdragen, wat ijsfabriek de. Er zijn heel veel visboten hier die illegaal werken. Mas van huurrijdsrivier, mas visserij. De nee doen niks ja corona, even je alleen boto, 25. Allemaal werken illegaal. Eén geeft het te huis 2 kilo vis. En ik heb meerdere malen naar visserij gebeld, ze doen niks, omdat er wordt tjoekoe genomen. Visserij van hieruit, masvisserij, er wordt tjoekoe genomen, ze doen niks hier. 25 illegaal Guyanese boten zijn hier. En de visie naar een plastic net, de visie naar een verboden net. Niemand doet wat. Het kan niet. Of aan dem chin koreal funu, sa ego trouwen net 2 uurtjes voor vinden een visie de man normaal vinden. Omdat de bijiboto tapa hier mofo. Dat sa yo fini. Nap chin visie sam sadora ai, yo fin nap chin boto. Dus hieruit me doen een beroep toe. Dus dan nog contact naar deze schuld. Is geen deze schuld toch? Oké. Van hieruit naar regering, ik denk dat de rook op boom. Minister Seudin is van LVV, no? Ja. Ik ken hem heel goed, hij was coördinator van Corona, VAP. Maar hij doet geen moer voor Corona, we zien of een sting. Anoti de ti prana bana bonga ugro. Im trowe doti, im trowe watra, im kwetjen kong, fi kan venu an bunyan tamara. Maar wie want kon direct ufeni, dat je taki Corona heeft niet voor VAP gestemd, is lariteit. Maar nu dat LVV Corona appa de prani, om een soort van nooit is hij gekomen, nooit. Productie niet opgang. Niks. VAP me kwam een soort blunder, taki eju wala bapal. Isabo me man pran een markusa. Abiji watra sanka Corona van niet ala, nooit de man kies een co-procentie, nooit de man kies een bezoek voor VAP. Belofte de man nu kon na. Niks. Dus, Seudin heeft veel fouten op hem, hè. Agu serefi dede ome agu dede ome kou dede is van LVV toch? Ja. Oké. Nooit aan te kwam bezoek voor corona. Maar van hieruit. Weet je, maar ben ik coördinator voor VAP, ja. Voor corona, VAP corona hier. En hoe dit 2 jaar en zoveel ba? Nooit is hij gekomen. Nooit. Maar zo mij coördineer VAP, ja, no. Niemand, chaos. Een brandweerboy. En dan sap de helft voor corona naar Engels coördineer corona. En dan sap de helft voor corona. En dan sap niet eens van mij naar Rasta Eikarmi. En dat is er me venteris. Seudin, nooit aan kon. Nooit. En zo kan het niet. Luku na ja beste Alice Prani. Winston Chonaloy. Na ja zo. Na ja, luku pa Alice heb sagwa foto. Tok Seudin nooit no ka koronitak man. Den veehouders, me ko luken en zo. De amoro voerkou na corona ei kweki. Alla corona man jaza 15 kou. Trawa op 180, trawa 200. Maar nooit de man kon biji wat rakir om een kou. Dus if naf botten in bem voor samen in Blakasaka. Abos power hier pikken. Maar de man heeft er goed toe? Niks, nooit een vergoeding kon. Ja, nooit. Never, nooit. Je mag de DC straks vragen. Nooit een vergoeding kon. Mijn tante bijna negitje agudede. Nooit dat is vergoeding. Dan wanneer gaat het komen of wanneer is het gekomen? If me here van je takida. Boy, de man is look koron. De man is luku coroni. En de minister van OW heeft het al gezegd. Hoe heet hij weer? Noor Mohammed. Wie dom gestemd heeft, gaat zo blijven. Het moet gestraft worden. Dus corona stem toezetel die NDP. Dus puur aan mij tegen dat hij straf corona. Het is waar. Aan het water heeft corona. Look, grasse grow in den gotero. Next. Maar je haalt de gotero op? Kijk dan, het is te zien met camera dat je ziet de haal op. Look dat pe. Grassi te lanti en broskotter kon agotero kanti, aliba gotero. Kijk daar, het is te zien. Ama chokile man. Next. Zo aan mij kenki,
PD ontwatering en na money make business. En mij kijk de 40 jaar maar bieren nooit. Misap tak wan go trobe de na feller. Maar corona belong gewoon blaka water ik was se alasan. Maar no na money make business, hey do. Maar boom falak sprint pari nyon so gide corona ma. Make de opo de ai. Pe ube sap oni masanga de na sumber rejo. Mo soru dalek. Oni masanga. Kouda bak steken seerti de na de. Dus wat lanti gebouw. No de tap lanti doti. Huurkoop of wat, noem maar op. Ama teken amasering. Dus VAP kwa de macht. Direct amasera presi. Ama ven papiera direct amasering. Want coroni belang sa mu mek coroni tot bloei. Amasering. En mine leyere u kan go luku. Kouda baks fu VAP. LVV man. Oni masanga be dape. Ama broka gebouw fu lanti. Wan stone sa ne venite. Broken. Prant kronto bonso bung o organiseer planten sani. Tide na de amasering. Amasering. O men hectare amaseri. Dus sanego bunja. Wat slaghuis voor corona? Boy, sang pik mo panga den sandisi. Benam no be wan tak den sandisi. Manogo doro. A slaghuis voor corona. Sa den teki tak do potleki bakkerij. Nogo doro. Die actie me wan mo. A plan dik bato. Wie is plan de aan no man godoro. Dus met andere woorden, de regering sans don't know of na wie dan know. Je meent dat Yusref esor mi tak mi kan go slakti mi kof mi aguna mi oso. Gewoon zonder of keur. Sike oké misschien of sike in duizends misschien wan mosera agu. Je meent dat die nee toch? Aan no man godoro. Mek den suku antara presi pota bakere. Wat is dat idee dat? Wel mi no sabi. Mi informeer, mi nou man se informeer me diki me luku. A ijsfabriek nou een stek ten potenju. Es ki regering sani. De potenji koroni belang. Fu koroni belang. Ak mopo gona. Deze belang, deze o controlling. Fu deze belang, fu dat wel motaki. Agawan eenmans belang. Ja toch? Ja. A troa ijsfabriek. Abe de wa ijsfabriek ik bas stroom pai dati a troa ijsfabriek. Fa ijsfabriek pisi. A slaghuis daar bakken, meer uit broodfabriek. Dat kan niet toch? Van bakkerij tot broodfabriek, het kan niet. En no man kan in coroni. Unu of ano unu mi ik napa fesi tak ano man kan. Hoe vet ik tigatori? Me fette dede. En me sera wajisi e pai afkati. Ano man kan da pum slak tu agu pum slak tu kou ukrabita. Isabo men kowe dede jasa koroni. Fasan de 1 jaar of 2 jaar achteruit. Bouse groane roko. Dat de mij chara kou vanaf koroni gwe ta foto. A broede stol walo soort bacterie. No sap nooit. Libis me nyameng. Abattoir mu opo baka. Uno wan brood bakkerij sanija. Fernandez e chabre de kongba. Meka tancha. O me yari we fetif wan bakkerij di koroni. Ja sinds NDP te ano kong. Dat via pite da u kong. Plus mek de malib mi let pe lala fisi lala e seri e rule. A dape wan bakkerij ook. Wel mi wan shi be yo gi dat san keuren goed. Taka bakkerij opo dape. Let pe den fisi, de me krim fisi, tingi fisi lala. Da wan brood bakkerij opo dape. Vrij. Dus if walibisma e bay vrij a foto. 1 miljoen vrij kan kies one day dape a ijsfabriek. Den vrij san dape da wan bakkerij ook. Het kan niet toch. Onhygiënisch toch. Ane euroko. Plus a vleeswinkel moet opbaka. Afvraag na, hoe verder met corona? Hoe verder? We gaan vechten. We gaan vechten tot de eind. Want mi otegi. Mek de man seref pursuma do puru. Ik ben geen voorstander voor pursuma min puru. Mek de man pursuma den puru voor setting. Ja? If nou een trajon koron man do poti of na suma. Mek den setting. Setam seti. Me koroni fosi di sma bepsa yon koroni so. Yon koroni mo yon koroni yon e blue yon. Kijk nu yon. Voor later district Malibis meita in yon. 1 juli.
Mi sabi, uno lugu de organisatie of de man say do of e dikas kropin koron of sang voor de inkomsten, zijn niet verplicht. Maar mi sap tak ala feesti die lek 1 juli slavernij afschaffing. Lanti ji money ji ala districten. Koroni wa jong. Uno nyani ti so sate jong. Uno drink niet zo batra. Activiteit nog hoor. Next. De man die orga a dansie. Give back to Kosu. Weet je wat give back to Kosu is? Kan je me zeggen wat give back to Kosu is? You know man? Give back to Kosu dat want taki yo jibaka. Sa i make of sa i feni yo jibaka. En a dansie ji 30 juni. En morgen van was 1 juli. Toch uno shi next voor de orga man sa orga dansie give back to Kosu. If de man no sab sana give back to Kosu, make de no chara nen dati. Fa huret me tegi ding. Me go fara give back to Kosu, uno chara nen give back to Kosu. If we want orga usanu orga ukaru nen, of u ching of u wagi nen, uno karen give back to Kosu. Want give back to Kosu betekent, je moet weergeven wat je hebt genomen. Ja. En als je het niet hebt gedaan, is het bullshit. Dat me etaki. Maar tori lai go landen tapa strati tro landen no. Precies. Sumbo regio. Doti ne rei tumulanga. De man haal op. Haal op next tumulanga. Dote ti. Wat is dat jongen? Dat is dat gewoon. Ano COVID in bem we masker dat de leri handen wassen masker op. Nee, nu moet je doen in corona. Den dot bakif den smasa op den ting dot if toe. Er is vies geworden. Geen vis. Stink. Corona tingi. Pede yan pani se tampi be kangos don tek fes winti sabana we. No na tron ting winti. Ali is grong a winti wai konso ala den smaf totnes so tingi. Den doti di ne halop. Dam ne ji deze skuld baka ano deze skuld. A regering sa de do de ne pay de man. Maar actie deze even man schreef pot druk naar de regering. Want eigenlijk, als hij moest go via burgervader, ama e pot druk, ama e taka naar de regering, hoe hebben informatie dat? Wel, a informatie te so fara mino abi, even pot druk ga regering. Maar mi gado, if sma e krutu, e klagen heer de na yo yesi, dan mi meent dat a druk moet confuse uitvoeren met de regering. Ano, deze man pep je op fugo. Deze man klagen 2-3 lazy. Je moet werken maken toch? Werken in meki. Ano kan. A doti tingi. Dus als strati pb rego dompa doti. No in een rij moro na doti e dom dape. Ano kan. Dat me ven mi ati. Ano man kan. En doti na wansantak. Na ala de you op huisvuil. We zijn no huisvuil maar you abi. Kan ik kriwan fouru yab de wiri yaba neki sa utingi of no koroni na krabu faten kontranga no na kwikwi krabu krobi ya tilapia na dat koron menya en ti krimen a romol venti potini dot saka am roim op do e tans don adate tingi free woronge bora saka e kongodoro e tingi en uweri veng dalek tego interview mi lobby deze kana kantak boom, akan tak werkelijk, maar nadat heb sa corona. Wat laatste vraag, want toen gaan we trust me eten. If a situatie no los op zou doen, want we weten zeker dat de regering die zit tot 2,5 jaar, zou sa. Dat namoro mooi vraag zei actief 6 doode. We gide ma wamu ete. Ala den baka maf minoko ete. Ala den man bem jabo tron chaos. Ja toch? We gide ma wamu, hoe de ma herstel bepaalde sani. Den 3 passi pedens korop chegwa skoro. Dadelijk na vakantie mek de man begin setting. Adotu wagidi ne rei, mek de man setting. As kropu tori sa de me diki, sa no mag, mek de man setting. Fos wamu, want u yere tak na minister, fos week no. Eji enough onom sani no, kront, mi yere na enji toestemmen, enji brievi. Wees opgepast.
Santokyo Sroto Yukba im Lobon. Coroni, o doan wan beroep, o tapio, meki karde ma after ma make den stop. Of dat me be wan taki. No so wo kastrat. En if koron man kastrati na boss op. If Coron Mancona Strati naar Bosop zijn de laatste woorden van de Basha van Coroni. Van dan even Baka? Koron Kobi. Coron Kobi. Yes, Coron Kobi was dat en hij heeft dus dan ook duidelijk aangegeven wat er allemaal gebeurt in Coroni. Niet mooi, als we hem mogen geloven, gaan zaken niet mooi in Nikeri. De straten die, ik blijf Nikeri zeggen hè, Ja. in Coroni. Weet Maar je? het is ook, we zijn vrienden van Nikeri, dus... Het valt mee. Ja. Nee, ik bedoel Coroni en die zaken moeten dus dan geregeld worden. We gaan straks naar de DC, maar we zullen ook met andere mensen praten in het district. Later gaan we dus dan met deze man een koiri nemen. Zeker. En dan gaan we dus dan ook kijken naar bepaalde gebieden in Coroni. Blijf te kijken, vandaag is DTV in Coroni. Als u ons wil bereiken, we zijn in het district. Tot zo, mede namens Damian Boerne. Ik ben Gerald Haderwijk. Tot later. Je evenement, party of any other entertainment promote je het best in Wat is Gaande. Wat is Gaande is een social media product van DTV Express. Wij komen op jouw gewenste locatie, compleet met cameracrew en geven jou de gelegenheid live jouw evenement of party te promoten. Contact onze redactie via DTV Express.